Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan tafel bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar dit is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Beste kijkers van Omroep Hulst, fijn dat u weer kijkt naar Aan tafel bij. En wij zijn hier te gast in de gemeente Brutstedam. Dat is volgens mij de kleinste gemeente van Nederland. En hij zit in Klingen. Hoe dat allemaal zit, dat gaan we vast nog een keer leren. Maar in ieder geval bedankt dat we hier aanwezig mogen zijn. En ik ga vandaag in gesprek met mesologe June Wisse. Welkom June. Ik kreeg het onderwerp mesologie onder mijn neus van de redactie. En het was voor het eerst dat ik dacht van, hier heb ik nou echt nog nooit van gehoord. Dus dan ga ik googlen natuurlijk. Ik ben gaan zoeken. De meest algemene omschrijving was een alternatieve geneeswijze gebaseerd op uitgebreide kennis van de westerse en de oosterse geneeskunde. Daar kon ik nog niet zo heel veel mee, nog een beetje breed, zeg maar. Toen ging ik kijken op de website van jullie vereniging. Jullie hebben een beroepsvereniging als mesoloog, de Nederlandse Vereniging voor Mesologie. Nou, daar werd het niet beter op, want er stonden ook zoveel termen op dat ik dacht, wauw, waar moet ik beginnen eigenlijk? Dus wil jij ons eens meenemen in de wereld van mesologie? Ja, bij mesologie wij hebben reguliere kennis en de kennis van de alternatieve geneeswijzen, zoals de Ayurveda of de Chinese geneeskunde. En dat is eigenlijk de bedoeling dat je je blik zo breed mogelijk houdt. Dus dat je naar een klacht kan kijken vanuit verschillende invalshoeken. Maar de behandeling zelf is wel altijd vanuit het alternatieve. Dus dat is, dan vaak met het meetapparaat meten wij bepaalde punten op de handen en voeten. Dat zijn eigenlijk acupunctuurpunten. En als de meetwaarde dan afwijkt, kan dat ons een indicatie geven dat er misschien in dat orgaan of dat systeem een verminderde functie zit. En dan krijgen we eigenlijk daar een beeld van. Want nou ga je al meteen heel diep zeg maar, in hoe je werkt. Maar eerst even mesologie, hè? Want die term, wat betekent dat nou eigenlijk? Meso en logo, maar wat betekent het? Letterlijk vertaald is het kennis van het midden. Omdat we dus niet helemaal alternatief zijn, maar we zijn ook niet helemaal regulier. En eigenlijk het liefst willen we die kennis verbinden. Ook zodat er uitwisseling kan plaatsvinden. Als wij bijvoorbeeld iemand krijgen die vanuit de reguliere hoek is gekomen, dat wij weten van wat voor diagnose hun hebben gekregen, wat hun medicatie doet. Dus dat we daar ook kennis van hebben. Maar uiteindelijk onze behandeling is dus wel vanuit het alternatieve. En in hoeverre, want jullie zeggen dus wij verbinden het reguliere met het alternatieve. Maar zijn jullie dan echt een verbindende schakel of is het eentje die wordt toegevoegd aan alle alternatieve geneeswijzen die er al zijn? Want hoe zit dat dan? Nou, er zijn natuurlijk heel veel verschillende alternatieve geneeswijzen. Uiteindelijk kan je als patiënt natuurlijk zelf kiezen van, ik ga liever naar de orthomoleculair arts of iemand van de Ayurveda bijvoorbeeld. Nou, wij hebben al die takken. Dus wij hebben en de Ayurveda geleerd en orthomoleculair en voedingsleer. En wij denken eigenlijk door al dat te combineren dat je niet te gefocust op één vlak kijkt, maar dat je echt kan kijken van wie zit er voor mij en wat heeft die persoon nodig. Dus, even, je hebt zeg maar de reguliere geneeskunde, die is vaak ook al vrij gespecialiseerd. Dan heb je aan de alternatieve kant eigenlijk ook gespecialiseerde. En jullie zeggen van nou wij zijn de weg van het midden. Wij proberen die werelden allemaal aan elkaar te verbinden. Moet ik het dan zo een beetje zien? Ja, eigenlijk wel. Eigenlijk door zoveel mogelijk verschillende invalshoeken te hebben, kan je ook breder naar een klacht kijken. En dus ook breder behandelen. Wanneer komen mensen bij jou terecht? Vaak als ze al veel in de reguliere zorg hebben gezeten. Dus als ze bijvoorbeeld een diagnose hebben van prikkelbare darm, vaak houdt het dan op. Of sommige mensen krijgen wel eens medicatie, maar willen ze... Maar hoezo houdt het dan op? Biedt daar de reguliere geneeskunde geen oplossing? Of hoe... Soms wordt er wel eens iets van een voedingsadvies gegeven of medicatie. Maar vaak wordt er ook gezegd van, je moet ermee leren leven. Er is helaas niks waar we aan kunnen doen. Dat krijgen ook veel mensen te horen. En dat is meestal het punt dat mensen bij mij bijvoorbeeld terechtkomen. Dus dan... De reguliere geneeskunde die heeft geen medicijn zeg maar wat werkt. Die zegt dan van sorry, bij ons ben je klaar. En als je